Goedendag, beste TV Hattem, kijkers in Hattem en straks ook in de gemeentes Oldebroek, Heerde en waarschijnlijk daarna in Elburg en Epe. In Hattem is de kogel door de kerk. Aannemer van Gelder mag Hattem van ondergronds glasvezel gaan voorzien. Dit is het laatste onderwerp van deze week. Mijn advies? Ga niet wegzeppen, want u krijgt dan de meest actuele informatie over het hoe en waar over de aanleg van glasvezelnet in Hattem. Wat zijn de overige onderwerpen? Schoorsteenbrand aan de Uitvliet. Wim van Oost vertelt over solo zeilreis naar Spitsbergen. Familie Wessendorp, 65 jaar gehuwd. Buurtzorg is in Hattem gestart. CMH houdt optreden met onder andere violiste Melika Hatschic. Stichting Seniorenhuisvesting Hattem houdt openbare voorlichtingsmiddag. Frissels deelt een warme douche uit. En als laatste, glasvezel samenwerkingsovereenkomst ondertekend. Hoe vaak moet je je open haardkanaal laten vegen om geen schoorsteenbrand te krijgen? Wij weten het niet. En de bewoner weet het ook niet meer. Want hij laat hem regelmatig vegen. Nou, we werden gepiept voor een schoorsteenbrand, Uitvliet. Uitgerukt, hoogwerkers Zwolle ook mee. Ter plaatse gekomen bleek inderdaad een warmtebron of in ieder geval vuur in de schoorsteen te zijn. Dus de melding was correct. We hebben een schoorsteenbrand zonder dat het wist. We zaten op de bank lekker met een biertje. En opeens werden we geattendeerd door een buurman op een brand die in onze schoorsteenpijp zou plaatsvinden. Dus de brandweer is gebeld door de andere buurman. En die is ter plekke gekomen en die gaat nu de schoorsteen controleren. Binnen alles gecontroleerd. Dus vandaag geen gekkigheid aan de hand is. Geen rookontwikkeling of iets dergelijks. Nou, bleek niet het geval. Met de hoogwerker uit Zwolle hebben we de kanaal geveegd. En gewoon zijn stookverbod opgelegd. En de situatie is onder controle. Wie verzucht niet eens? Ik wou dat iedereen me eens een keer een tijdje met rust liet. Of Wim van Os dat destijds ook verzucht heeft. Of dat zijn ontdekkingsdrang zijn motivatie was om een solo reis naar Spitsbergen te ondernemen. Dat hebben we hem niet gevraagd. Wel andere vragen die hem kietelen om zijn avonturen met u te delen. Proviant en zo, kun je daar iets over vertellen? Je moet ten alle tijde zorgen dat je ruim voldoende hebt. Als je een oversteek maakt van een week, dan probeer je ook wel een week reserve te hebben. Het mooie is als je naar het noorden gaat, je hebt eigenlijk geen koelkast nodig. Ja, het water, temperatuur zakt tot 0 graden. Je hebt veel houdbaar voedsel, blikken, vlees enzovoort. Vanzelf neem je vers mee voor de eerste week. Maar dan wordt het brood wel oud en daarnaast heb je voorgebakken broodjes die je dan afbakt. Communicatie met thuisfront bijvoorbeeld of in geval van nood? Ik heb een satelliettelefoon. Ja, dan kun je op elke willekeurige plek ter wereld kun je bellen. Daarnaast heb je je marifoon, een schipsradio en die heeft een bereik van 30, 40 kilometer, een straal van 30. Ja, en daar zijn. Ja, het is altijd wel iemand binnen dat bereik. Heb je wel eens gehad dat je echt in een noodsituatie verkeerd hebt? Heb ik gelukkig niet meegemaakt. Nare situaties is mist. Zo gauw als je bij Bereneiland bent en richting Spitsbergen, daar botst de Barentszee met de warme golfstroom. En daar heb je 30% kans op mist. En dat zijn. Ja, vervelende situaties als solozeiler. Je hebt geen radar op dat moment? Ik heb ook wel radar aan boord, maar dat doe ik heel weinig meer. Wat ik wel heb, is een soort tomtom, een plotter. Dat is een kaart waar je zelf op ziet varen. Dat is een overleg van een ander systeem. Dat is een automatisch identificatiesysteem. Daar kan ik alle andere schepen die dat hebben, dat zijn alles vaardere schepen, kan ik op het scherm zien varen. Ik kan ze ook aanklikken en dan kan ik zien wat van richting als ze varen, snelheid, de naam. Dus dan kun je ze daarna gericht aanroepen, als mocht het nodig zijn. En in welke taal doe je dat? Hoe vaak? In welke taal gebruik je het Engels? Het wordt in het Engels te gaan, ja.
En dat beheers je goed? En dat beheers ik heel slecht, ja. En daarnaast ben je doof en behoorlijk doof. En dan is er lawaai van de wind, van de zeilen enzovoort. En dan moet ik me even goed concentreren. En dan lukt het wel. Hoe gaat het met de wisseling van de landen? Je hebt een paspoort bij je. En merk je ook iets van controle? Naar het noorden gelukkig heel weinig. Als je naar het zuiden gaat, dus de Fransen die zijn nou behoorlijk intensief, controleren behoorlijk intensief. En Portugal en lager, dan moet je constant inklaren, uitklaren. Daar heb je gelukkig naar het noorden geen last van. Op Spitsbergen heb je wel te maken met de Sisselmannen. De Sisselmannen, dat zijn daar de autoriteiten. Dat is vanaf gouverneur tot straatveger, alles gaat onder de naam Sisselmannen. De Sisselmannen die beheren dat land en die, daar moet je melden. Er is één plaats, Longyearbyen. Als je daar buiten gaat, dan moet je een geweer bij je hebben. En je moet je dus ook melden bij de Sisselmannen. Je krijgt een formulier mee. En de formulier moet je elke dag invullen waar je bent. Het is natuurgebied, je mag overal maar een beperkt aantal mandagen zijn. Dat geweer, waar is dat voor nodig? Dat geweer mag je niet, eigenlijk niet gebruiken. Maar dat is nodig om in noodsituaties om ijsberen van je af te houden. Ik heb één keer een ijsbeer, een zware beer, op 50 meter afstand op het land voor me zien liggen. Wat de leukste situatie niet was. En je probeert dan zo snel mogelijk naar je boot te komen. Zoals het rennen voor je leven? Nou, rennen voor je leven niet, want een ijsbeer is net een hond. Als je voor een hond wegrent, dan komt hij je ook na. Die ijsbeer lag op een heuveltje. Ik zag hem liggen en hij zag mij. En ik heb hem weer laten zakken achter het heuveltje. En ik heb de eerste 20 meter buiten zijn zicht, de eerste 200 meter buiten zijn zicht, hard weggerend. Daarna kwam ik weer in oogcontact met hem. En dan stond hij wat te draaien. En later bleek dat hij me toch na kwam lopen. Ja, een ijsbeer die loopt, nee, laat ik het anders zeggen. Een paar dagen later kreeg ik controle van de Sisselmannen. En toen vertelde ik dat ik daar naar een ijsbeer had gezien. Een grote. En toen zei hij tegen me, pas op, in het Engels dus. Want als hij loopt, dan loopt hij 6 tot 8 mijl. Ja, dat is ongeveer gewoon lopen 40 kilometer per uur. Maximaal een grote beer. Ja. En als hij rent, dan rent hij over de 50 kilometer. Dus die blijf ik niet meer voor. Nog iets over het solozeilen. Waarom kies je voor het solozeilen? Ja, solozeilen is een passie. En dan nog naar het noordelijke, waar het koud is. Je hebt geen aanspraak? Je hebt geen aanspraak, nee. Maar zo gauw als je naar het noorden komt, dus bij de Lofoten, dat is bijna bovenaan Noorwegen en Tromsø, daar zie je andere zeilers en je kunt daar snel aan de boten zien, want hey, die gaan er ook mee toe. Omdat het een hele korte zomer is, ja, dan ga je of het allemaal tegelijk daar naartoe. Je komt elkaar er ook steeds tegen op Spitsbergen. Wat voor seizoen ben je daar geweest, wat voor een periode? Na de langste dag, in ieder geval. Voor de tijd heb je kans, bij de winterdag heb je kans maar, op drijfijs. De langste dag dan is het echt 24 uur per dag licht tot de eerste week van augustus. En dan komen de nachten weer. Hoe lange periode ben je weg geweest? Ik ben 12 weken weg geweest. Globaal gezegd 3,5 week zeilde naartoe. 5 weken erop en ook weer 3,5 week terug. Het is een enkele afstand, is 1700 mijl, ongeveer 3000 kilometer. Ja, wat is het hoogtepunt van zo'n reis? Het hoogtepunt van de reis, ja, dat is toch wel de eerste gletsjers die je ziet. Prachtige gletsjers als je in een front van zo'n gletsjer vaart en 6 kilometer breed. Dat is een prachtig gezicht. Je hebt heel veel respect voor de natuur. Ander hoogtepunt is dus een ijsbeer die je ziet. Ik heb voor me, om een rots, 15 meter voor me, een ijsbeer gezien met 2 jongen.
Die had een jonge zeehond gevangen en die bleef echt 20 minuten voor me zitten. Dat was heel bijzonder. Ja. Het komt niet zo vaak voor dat een echtpaar 55 of 60 jaar gehuwd is. Het is wel heel bijzonder als het een 65-jarig jubileum is. Dat feest heeft familie Westendorp Nijhof gevierd met de familie en kennissen in de Tinnen. We laten het echtpaar nu zelf aan het woord. Het is zaterdag 15 oktober, 65 jaar geleden, dat u het huwelijk bent getreden. Ja, ja, heel netjes uitgedrukt, ja. Wat kunt u nog van die dag herinneren? Ik weet wel dat ik wel van herinneren, dat was gewoon, het was slecht weer. Ja. We zonden smiddags nou de fotografen, toen hing een piepenstil. Die zeggen, nou Hilsing, die kan ons wat. Hilsing, hij was gek, hè? Hij niet duur. De fotograaf? Nee, dat zal wel niet, nee. Hilsing is zonder, nee. Die... Hij was ook al fotograaf, hè? Ja. Ja, was niet zo'n kinderachtig jong op zich. Nee. Maar u bent in Zwolle getrouwd? Ik ben in de gemeente Zwolle trouwd, ja. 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 Nou, wat kunt u nog meer herinneren van die dag? Was het een sobere bruiloft of... Ja. Niet zo... Ja, God, was pas nog de bevrijding. Wat er was nog niet veel. Het kon toch nog kriegen. Nee. Het was allemaal zo... Nee. Zo mondjesmatig. Daar hebben ze nou, mensen nou helemaal geen idee meer van. Nee. Daar heb je het, hè? Maar servies en alles, kon je dat goed krijgen? Ja. Oh nee, dat was ook al. Dan is een stukje hiervan, een stukje daarvan. Er was nog niet wel of niks te kopen. Ja, hij gaat zat geld hadden, dan wel. Dan kon je allemaal wel zoveel zwart kopen, maar ja, maar... In de winkels was weinig? Er was nog weinig. Ja. Ik weet wel, wie waren onze oudste dochter, 7 oktober getrouwd, toen waren we geboren, toen waren we de 15e. Waren we 3 jaar getrouwd. En ik heb haar hele baby-uitzet nog op textielpunten. Ja. Hoe hebt u uw vrouw leren kennen? Ja, vrouw. Mijn vrouw. In de oorlog. In de oorlog. Ja, we hebben 2 jaar verkering gehad, dus dat was in de oorlog. Zeker ja. Wel. Maar waar zag u haar voor het eerst toen? Ja, bij een oma aan de boerderijen, want het was toen de tot. Ja, een boerderij aan die, oma Willem. Ja, en het was toen de tot. Dat was in de oorlog. De tot, hè. Ja, hoe noemt ze die graven? Die loopgraven. Ja, nee, ja, een soort loopgraven was dat, moest hij graven. Zo op elkaar leren kennen. Ja, ja. Waar ik met mijn man, die waar ik niet doe, moest, ja, ik ben nu de zoon van de moffen. Die moesten gewoon toen. Ja, ja. Heb je toch geen... Maar wat trok u bij uw vrouw dan? Was er een knappe verschijning? Waarom viel u op haar? Nou, was ja. Liefde op het eerste gezicht. Ja. Ik was een mooi meisje. Ja, dat vond hij. Ja. Maar als ik de foto's zo zie, dan was uw man ook wel een knappe verschijning. Ja, dat was hij ook, ja. Ja. Zonder meer. Ja. Dat was zijn hele familie. Zijn broer, zijn zus, zijn ouders. Maar u kon wel kiezen. Hoe bedoel je? Nou, ja, mijn broer is ook, maar u heeft toch wel de... Oh, dat was geen punt voor mij. Want toen ik zijn broer voor het eerst zag, we hadden we al een paar maanden met elkaar lopen, dus. Ja. Voordat hij naar de familie ging, hè. Wat voor van werk heeft u vroeger gedaan? Ik heb altijd in de huishouding gewerkt. Ja. Maar ik ben weer altijd bezig bevallen. Ja. Ja. En meneer Westendorp, wat heeft u vroeger gedaan? Ik heb op de vloerzijfabriek gewerkt. Altijd in vloerzijfabriek gewerkt. Kijk waar de vloer zijn. Ik ken de mensen niet meer niet. Nee, dat kennen ze niet meer. Dan maakten ze vloerzijf voor in de kamers. Ja. Dat was, ging allemaal wat te rollen, hè. En dan moesten wij die afsnijden. En die randen afknippen, dat was toen dat werk. Ja, ja dat was in het begin, maar nooit zei hij altijd in de metalen werk. Ja, man, ik zie dat niet belang bij de metalen. En bij hullen. Ja. Een speciale opleiding voor gehad toen? Ja, ik kreeg weer de baas, ja. Ja, bij de baas, bij de baas. En dat was Boudewis? Ja. In Hasselt? Ja, in Hasselt, ja. Heeft u daar goede tijd gehad?
Ja, waarom nou? Prima, tjiet. Waarom mensen, hè? Ja, zonder meer. Kunt u nog leuke voorvalletjes bedenken van vroeger? Dat u zegt van nou, dat is leuk als ik eraan terugdenk. Ja, met een feestje. Ja. Dat was mooi voorval. Ja. Dus ja. Stom geluk gehad. Ja. Dan zat het hele zootje in de kelder weer. Hoe dan? Vertelt u eens? Nou, dat ik gauw vertellen. Er was iemand die was er 40 jaar op de werf. Ja. Dus een feesttafel bij de herderin in Hasselt. Ik weet niet of je dat kent. Hotel, restaurant kent. Nou, er was een zalencomplex erachter. Ja. Ze deden een polonaise. En iemand deed de deur los, want die dacht dat hij zo erom naar buiten kon. Want dat kon daar. Het was de kelderdeur. Ja. Dat vergeet ik nooit. Dat vergeet ik ook nooit. Maar het is al goed afgelopen. Dat is goed afgelopen. Ja. Ja, dat was een schitterend feest toen, hè? Ja, ja. Maar ik hoorde van uw dochter dat u nog bij Gelderia gewerkt hebt. Ja, ook. Ja. En kunt u daar nog wat van vertellen? Ja. Nou, ja. Weinig, hè? Ben je weinig. Dat bedrijf me nooit wat. Nee. Maar wat? Hoe was de werksfeer daar zo? Bij meneer Levy was dat, hè? Ja. Och, hoe was de werksfeer? Ja, werksfeer, ja. Ik denk dat je gewoon, er is weinig van te vertellen. U hebt daar geen goede tijd gehad? Ja, het is ook niet zo lang geweest. Je bent niet zo lang geweest, hoor. Met Levy, waf je als baas was, die zei weinig. Die zei weinig, hè? Kraan, die was door de... Er waren Joden, hè? Ja, er waren Joden, ja. Joden, maar er waren wel zulke mensen, ja. Ja, inderdaad. Maar toch die baas aan? Ja. Levy zelf wel, maar Kraan die was de baas. Wat zag je hem? Ja. Praktisch nooit. Nee. En je werkt ook in de bloemen, dus... Ja. Pannenfabriek door. Die pan, hè? Hey. Pispottenfabriek. Ja. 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 Wat voor werk deed u daar? Moest u... Oren aan de pot maken. Ja, niks. Je hebt nog kinderen gekregen? Ja, we hebben er drie. Drie kinderen. Twee meisjes en een jongen. Acht kleinkinderen. Oh jongen. even kijken. In Den Haag zijn er drie. In Westervoort zijn er twee. In Lieren zijn er twee. En in Wapenveld zijn er twee. redelijk elftal. Ja, toch? Ja. Ja. Die man die vraagt gewoon, hoe hou je 65 jaar met Mien Udeholm? Oh, jongen. Ja. Dan drijven we in bed met de ruggen tegen elkaar. Dan kreeg je ook geen ruzie. Oh, die boer die heeft gelachen toen hij het over daar vertelde. Oh, dat vergeet ik nooit meer. Dat is het grote geheim. Dat was het grote geheim, ja. Heeft u wel eens een keer van buurtzorg gehoord? Wij nog niet, want het is een nieuw, maar tegelijkertijd ook een heel oud fenomeen. De wat oudere Hattemers hebben ongetwijfeld zuster Hommes en zuster Huizinga nog wel gekend. Met dat beeld voor ogen kunt u buurtzorg in Hattem nu beter plaatsen. Wij zijn de buurtzorg Hattem. En dit is ons entree. Wij zijn per 1 oktober begonnen met een nieuw team te starten hier in Hattem. Wij vallen onder Buurtzorg Nederland. En inmiddels zijn er in Nederland al 380 buurtzorgteams werkzaam. Wij leveren verpleging en verzorging aan huis. We zijn een kleinschalig team, zeg maar. De bedoeling is dat wij ook niet groter worden dan 12 mensen. Dus het grote voordeel daarvan is dat u nooit meer dan dat aantal aan uw bed zult krijgen. Verder zijn we verpleegkundigen en mogen alle handelingen doen bij u aan het bed. Dus wij kunnen steunkousen aantrekken en daarnaast ook de wond verzorgen bijvoorbeeld. Is het het vroegere Groene Kruis? Ja, je zou het kunnen vergelijken met het vroegere Groene Kruis, met de wijkzuster. Dus die in haar eigen buurt de mensen helpt en in de gaten houdt. Waar de nood is en
dichtbij. De lijnen kort naar de cliënten, zowel als naar de huisartsen en de andere verzorgenden eromheen. En dat is ons ideaal eigenlijk, om dat op te zetten. We willen graag er voor iedereen zijn. We zijn ook eigenlijk continu bereikbaar, 24 uur per dag. En mensen kunnen dus ons altijd bellen. We leggen op het ogenblik bezoeken af aan de apotheek, huisartsen, zodat we in ieder geval ons daar presenteren en weten wie we zijn. En dat is eigenlijk in korte lijnen wat buurtzorg doet. We zitten op de Molenbel 2 en we hebben 9 november hebben we in ieder geval een open dag. U kunt vragen stellen en misschien kunnen we nog eens even een bloeddruk van u meten of een suikerproefje doen of wat u maar wil. Dus we maken zowel de planning als het rooster, als we bezoeken de cliënten zelf. Bij ziekte lossen we zelf de problemen op. Dus eigenlijk is de hele overheadlaag is weggehaald. We hebben geen manager boven ons, maar zijn echt een zelfsturend team. Ik wil graag nog even zeggen dat de buurtzorg een organisatie is die niet particulier is, maar gewoon AWBZ-zorg kunnen wij leveren. Als u nog vragen heeft aan ons, kunt u direct contact met ons opnemen. En dan gaan wij samen met u bekijken wat de mogelijkheden zijn. Bij deze willen we u vragen, kom 9 november naar de Molenbel 2 in Hattem. We hebben een open dag, dan kunnen we u alles vertellen. En we hebben ook folders, verder informatie voor u. Dus ik zou zeggen, kom en onze drempel is laag. We willen graag mensen helpen. Al is het alleen maar voor een oogdruppeltje of een arm om u heen. Alsjeblieft, kom naar 9 november, de open dag. SEMA, de Christelijke Muziekvereniging Hattem, is een fanfareorkest. Maar wil, onder de beziende leiding van Carlo, ook wel eens een vernieuwend uitstapje maken. Dat hopen ze binnenkort te doen in de Sint-Andreaskerk op de Markt. Wat staat er voor bijzonders op het programma voor de CMA, de 12e november? Een concert, meer een performance-achtig ding in de Andreaskerk. En waarom is het een performance en geen concert? Waar zit het verschil in? Is een concert dan... dan ga je zitten met z'n allen en dan speel je een programma achter elkaar. En nu hebben we eigenlijk veel meer op beleving dingen gezocht. Dus het is eigenlijk veel meer een theatraal iets met gebruikmaking van het gebouw, de Andreaskerk. Met gebruikmaking van alles wat we konden vinden in Hattem, wat we eigenlijk konden gebruiken. Dus er is van alles aangedragen door orkestleden. En er zijn wat gedichten uitgekomen waar ik mezelf... een beetje door hem laten inspireren van wat zou ik daarmee kunnen en wat voor muziek past daarbij. En vanwaar de naam Dreamcatcher? Het programma is heel suggestief, dus we leggen weinig uit. We leggen een sfeer weg waar iedereen zijn eigen gedachten over kan laten gaan en waar iedereen... vrij is om te denken en te dromen wat hij wil. En wie werkt hier aan mee? De CMH dus. Jaap Zwart, organist. Melika Hatschits is een violiste uit Bosnië. En Marjolein Den Adel, die gaat zingen en doet de gedichten. En wat voor soort gedichten moeten we dan aan denken? Ja, dat is echt van alles. Dat is eigenlijk wat we konden vinden wat... mooi was, waar we sfeer aan konden hangen. Dus het moet wel een beeldend gedicht zijn, zodat we met klank iets kunnen. En waarom moeten mensen naar dit concert komen dan? Omdat je het nooit meer meemaakt. Het is een concert van de CMA, krijg je ieder jaar een keer of vier. Maar een performance van de CMA krijg je één keer in de zoveel jaren. En ik denk dat we het heel bijzonder hebben en een heel bijzonder programma hebben met een eigen gebouwd kistorgel, ook nog van Jan van Ochtrop. Dus het is heel Hattems. Het is geïnspireerd op Hattem. En dat doen wij niet ieder jaar. Dus ik denk dat heel bijzonder kan zijn. November, 8 uur 's avonds, Andreaskerk op de Markt.
concert van de CMH. Entreegeld 10 euro en 8 euro voor vrienden van de CMH en voor jeugd. Stichting Seniorenhuisvesting Hattem bestaat al heel wat jaartjes en heeft een verlanglijstje met locaties om ouderen een goede woonomgeving te bieden. Binnenkort wordt er weer een openbare voorlichtingsmiddag gehouden. Dus, bent u een 70-plusser en zoekt u in de nabijheid van het historisch centrum van Hattem passende huisvesting? Mijn advies, pak er vast pen en papier. Meneer Vels, we staan nu in de zaal waar u binnenkort namens de Stichting Seniorenhuisvesting een bijeenkomst hebt voor senioren. Wanneer is uw stichting opgericht en met welk doel? Ja, dat is al een aantal jaren geleden, in 2004. En we hadden als doel om een project te verwezenlijken, wat we eigenlijk omschrijven als ruime appartementen voor senioren. Dat doel hebben wij tot nu toe nog niet kunnen bereiken. We hadden toen, en dat weet misschien nog wel een aantal mensen, een locatie op het oog. En dat was de Hof van Poot, noemden we die. Maar dat kon om allerlei redenen niet doorgaan. Nou, toen is de stichting op een laag pitje doorgegaan, maar springlevend gebleven. We hebben het nu weer opnieuw opgestart, ook met versterking van het bestuur, twee nieuwe bestuursleden. En we hebben eigenlijk als doelstelling, laten we zeggen, ruime appartementen te bouwen met een gemeenschappelijke ruimte erbij, inpandige garage als het kan, en dat niet al te ver van het centrum. Zodat we kunnen spreken van het is een vertrouwde omgeving waar deze mensen kunnen blijven wonen. Zij hoeven dus niet, laten we zeggen, Hattem te verlaten als hun eigen huis te groot wordt of de tuin te groot. En dat ze zeggen, nou, we willen nu echt een iets makkelijker bewoning hebben. Senioren, vanaf welke leeftijd moet ik dan denken? Ja, voor ons is dat toch wel 70 plus. Kijk, je kunt ook andere senioren hebben, dat noemen wij dan eigenlijk medioren. Wij beogen dus echt huisvesting te verzorgen voor senioren van 70 plus. Daar kun je zelfs nog onderscheid in aanbrengen van mensen die wel zorg nodig hebben of geen zorg, of zelfs verpleging. Maar wij gaan er even uit, ten eerste dat er een groep is die mobiel is, dus nog altijd gezond van lijf en leden. Maar er is ook een groep hierbij die zegt, ja, ik wil toch wel zorg bij de hand hebben. Vandaar ook dat we zeggen, we willen graag niet te ver van het centrum. Het liefst nog op loopafstand en als het moet met de rollator. Maar goed, die locaties die zijn niet echt veel voorhanden. Ik heb gelezen dat u bent gestart met 65 leden. U zit nu op 54. Van waar die afname? Ja, dat zijn 10 minder. Eén is overleden. En de andere 9 zijn gewoon vertrokken. En omdat Hattem geen huisvesting voor deze mensen biedt. Ik wil daar op zich niet gaan zwarte pieten hoe dat dan gekomen is. En het feit ligt er. En dat wij onvoldoende huisvesting bieden voor senioren die echt zeggen van ja, ik wil toch wel in Hattem blijven wonen. Welke locatie heb je op het oog? Ja, kijk, dan moet je onderscheid maken tussen locaties die andere claimen en wel geschikt zijn voor onze senioren. En een locatie die we zelf graag zouden willen verzorgen. Nou, eerst de andere locaties en dan kun je verschillende locaties zien. En dat, ik noem maar eens even de ijsbaan en de Uilennest, hè, waar Triade gaat bouwen. Denk aan de Nieuwe Weg en de Chinees, Mulder en zelfs Zeeman en die locatie. Zo zijn er verschillende locaties en ook het Veen. Moeten we niet vergeten, zelfs een heel grote locatie. Maar we willen eigenlijk zelf ergens een plek hebben. En dat komt echt wel een keer beschikbaar. Waar we dus ons eigen project kunnen maken. Ja, kijk, we hebben hier bijvoorbeeld een project. Wat ik zo net al zei. Dat wordt door andere projectontwikkelaars gedaan. En dit is het project van de Nieuwe Weg. We noemen dat maar populair Chinees of Mulder. Ik heb hier de schetsen gekregen van die projectontwikkelaar. Want kijk, bij dit soort projecten willen we ook wel graag vooraan staan en betrokken blijven. Want dan kan er eventueel ook nog maatwerk geleverd worden. En ik heb ook met deze mensen gesproken. En hier heb je het project van de Nieuwe Weg. Je ziet hier de Chinezen op de hoek. En daar komen 4 grote appartementen. Ze zijn nu 138 vierkante meter. Maar
ze hebben mij al toegezegd, als er echt belangstelling is, dan is er altijd te praten en dan is er ook maatwerk te leveren. En dan kan het ook 150 of 180 vierkante meter worden. En de parkeerplaatsen waar u over had? Ja, dat worden geen inpandige parkeerplaatsen, maar er worden wel parkeerplaatsen gecreëerd achter de woningen. En zeker 2 per appartement kunnen er gemaakt worden. Dus dat is op zich best wel goed verzorgd. Ja, dit is natuurlijk een locatie dicht bij het centrum. Mensen kunnen lopend naar het centrum toe gaan als er zorg geleverd zou moeten worden. En dan is dat ook geen punt. En want het ligt in de grote zorgzone, zowel van de Boomert als van de Hof van Bloem. En dit wordt allemaal koop? Ja, dit is nog koop. En bijvoorbeeld het project van de Rabobank, dat is ook een goed voorbeeld geweest. Dat is 2 jaar geleden, toen we die voorlichting hielden, ook gepresenteerd als laatste project. Als eerste gerealiseerd. Maar je zag dat geloot moest worden. En dat is huur. En natuurlijk is er op dit moment ook veel belangstelling voor huur. Maar in dit geval denk ik dat het wel koop zal zijn. Dus dit is een project wat een projectontwikkelaar ontwikkelt. Ja, en u was zelf ook van zins om zelf iets te gaan ontwerpen? Ja, kijk, dat is natuurlijk onze wens. En daar is echt, het is helemaal gebaseerd op de wensen van de kopers, van onze aangeslotenen. En van alle projecten die we zelf bezocht hebben in het land, en dat zijn er vele. En daar hebben we een hele waslijst van gemaakt, die we zo met een projectontwikkelaar, die het voor ons wil bouwen, kunnen bespreken. En dat project, dat zouden we willen doen. We hebben ook naar een financier natuurlijk gezocht. En die had een goed voorbeeld. In dit geval hebben wij met het bouwfonds gesproken. En het bouwfonds was juist en is juist bezig met een project in Elst. En dat noemen ze Urban Villas in Elst. Voor iedereen die daar meer van wil weten, die moet dat maar even googlen. Maar dat is nou zo'n project die we dus zelf zouden willen realiseren. En nu komt het op 10 november, komt u dat uitleggen? Ja, 10 november, dan is het weer 2 jaar geleden dat wij onze betrokkenen hebben ingelicht. We willen de medestanders qua club ook vergroten. Dus wij vragen ook alle senioren die belangstellingen hebben om in Hattem te blijven wonen, in een ruime appartement. Misschien zelfs ook grondgebonden, bijvoorbeeld een patiowoning. En dus dat ze hier willen blijven wonen, om toch absoluut te komen. Ze kunnen zich ook bij ons aansluiten. Dus, en dan worden ze ook al volledig op de hoogte gehouden. En dan kunnen we ze ook nog zorgen dat, ja, laten we zeggen, de belangstelling van projectontwikkelaars ook wat groter wordt. Want dat is natuurlijk wel nodig. Ze moeten wel in Hattem willen bouwen. We staan hier voor de markten. En ik nodig u uit, alle senioren van Hattem, om op donderdag 10 november om 3 uur 's middags hier aanwezig te zijn. Want dan gaan wij een voorlichting geven over de huisvesting in Hattem. U bent van harte welkom. U kent waarschijnlijk het Tros TV-programma Radar wel, waarin een rubriek zit de warme of koude douche. De familie Meilink van Frissels deelde voor dit programma onderdeel de warme douche uit. De Tros maakte een paar weken geleden, op een zeer winderig dag, opnames voor het programma. En TV Hattem was erbij. Nou, even te aanpakken. Kan je nog een ijsje voor de maken? Totale stilte op de set hebben. Dus ben uit. Marten, stilte op de set. Ook geen aanleiding geven tot gesprek. En wat gebeurt er? Ineens de klep van de wagen afgereden. En de wagen helemaal open kop. Onder boven monden ben ik zelf wel in de auto rechtuit gereden. Maar alles was kapot. Die hele wagen was totaal los. Wat is het principe van de warme douche? Nou, de warme douche, dat gaat erom dat er een service verleend wordt die absoluut niet nodig is, die ook niet volgens de wet bepaald wordt. Gewoon totaal overbodige service. Zoals in dit geval, deze mevrouw die
zorgt er zelf voor dat de boel kapot gaat, omdat ze niet goed stuurt of wat ook. In ieder geval de vrouw, een ongeluk. En nou ja, dus die machine moet gerepareerd worden. Dat moet ze eigenlijk gewoon betalen. Maar wat doet het bedrijf? Die geeft het gratis en voor niks. Nou, dat was dus helemaal nergens voor nodig. En daarom is het een extreem vreemde service die niet hoeft, maar wel heel, heel warm is. Dus vandaar de warme douche. Uitreiking. De warme douche wil ik uitreiken. Wij zijn vorig jaar begonnen met eindverkoop. En dit jaar zijn wij daarmee doorgegaan. Maar onlangs hebben wij een ongeluk gehad. Is de wagen op de dijk gepakt door een vrachtwagen. Hierdoor is de wagen over de kop gegaan en helemaal tot en los. Ook de ijsmachine was helemaal kapot. Die hebben we nog kunnen redden. Eruit gehaald en teruggebracht naar de firma die de ijsmachine in eerste instantie heeft geleverd. Dus de firma Win Equipment in Bunschoten. Ze hebben hem gerepareerd, gereviseerd en helemaal goed nagekeken. En hij doet het weer zoals van ouds. Toen wij vroegen om de rekening, toen ik de ijsmachine op kwam halen, zeiden ze van er is geen rekening. Je krijgt hem helemaal voor niks gerepareerd. En daarom wil ik de warme douche uitreiken aan de firma Win Equipment in Bunschoten. Zoals ik in mijn inleiding al vertelde, is vorige week de glasvezelsamenwerkingsovereenkomst voor Hattem ondertekend. Welke wegen dat opent en weer netjes dichtgemaakt worden, dat kunt u in de komende minuten zien. Nou, iedereen welkom op dit heugelijke feit op deze vroege morgen in Hattem, waarbij we met elkaar zijn om vandaag de overeenkomst te tekenen tussen de gemeente en Riggenfiber voor de aanleg van glasvezel in Hattem. Het heeft al een hele weg gelopen. Geïnitieerd door het bewonersinitiatief die heel veel voorwerk en goed werk gedaan heeft om het mogelijk te maken, de vraagbundeling, zoals we het dan zo mooi noemen, oftewel een behoefteinventarisatie, hoeveel mensen mee willen doen, in Hattem te beoordelen en te bekijken. En ja, dat heeft ruim de grens die wij daarvoor stellen van 30% gehaald. Dus het geeft ons altijd een warme aanloop om op deze manier onze campagne te doen. Daarnaast is het voor de gemeente soms een heel aardig platform om ook andere diensten als zorg op afstand te kunnen bieden rondom woonservicegebieden, rondom verzorgings- en verpleeginstellingen. Geeft dit de gemeente ook soms mogelijkheden met de zorgaanbieders om op deze manier de vergrijzing te lijf te gaan. Ik zou bijna zeggen, in Hattem begint de victorie voor glas op de Noordwest-Veluwe. Het is natuurlijk wel een van de eerste gemeentes in deze regio, laat ik het zo zeggen, in de Noord-Veluwe. En er volgen binnenkort nog een aantal gemeentes, Oldebroek en gemeente Heerde. En dit is eigenlijk wel de start van de aanleg op de Noord-Veluwe. Hattem heeft een historische kern. Het is wat verkeer betreft soms wat moeilijk. Maar we krijgen nu een snelweg en dat is toch wel heel bijzonder. We hadden er al twee die buiten de stad rondgingen. We krijgen nu een snelweg door de gemeente, alleen die ligt wel ondergronds. Maar wel een hele belangrijke en ik denk dat dat goed is voor de toekomstige ontwikkeling. Internet wordt steeds belangrijker, eigenlijk kunnen we er niet meer zonder. Iedereen maakt er op zijn of haar manier wel gebruik van. En het is goed dat Hattem klaar is voor de toekomst. Het was ook niet in de laatste plaats, denk ik, dankzij de inzet van de initiatiefgroep dat deze ontwikkeling is ontstaan. Ed Blok, je bent lid van de initiatiefgroep en voorzitter van RTV Hattem. Hoe blij ben je met deze dag? Ja, uiteraard heel erg blij. Hè? Het
is toch wel een net al aangelegd. Het gaat worden waar ik heel veel voordelen in zie persoonlijk. De meeste mensen kunnen denk ik nog niet inschatten wat de toekomst zou kunnen brengen voor glasvezel. Maar de ontwikkelingen gaan zo hard. En, ja, ik ben erg blij dat het nu gaat gebeuren. Ik denk toch dat zij met hun inzet, met name Regenfiber, hebben getriggerd om ook naar het wijkgebied van Hattem te kijken. En dat er dus besloten is om hier ook glasvezel aan te leggen. Wat mij bijzonder deugd doet is dat het werk dan ook terechtkomt bij een bedrijf wat we heel goed kennen hier in Hattem. Bij Van Gelder, plaatselijk bedrijf. Het zal goed zijn voor de werkgelegenheid. Het zal ook wat mij betreft een garantie zijn dat het werk goed wordt uitgevoerd. Maar het zal ook wel wat overlast geven op het moment dat het wordt aangelegd. En ik hoop dat we dat met elkaar beseffen en dat we dat ook zo goed mogelijk proberen te doen. Wij van onze kant vanuit de gemeente zullen proberen dat goed te regisseren. Houdt u rekening met straten die al open liggen of binnenkort open gaan, zoals de Nieuwe Weg bijvoorbeeld? Nee, theoretisch niet. Dus ook zoiets is natuurlijk ook heel moeilijk om dat allemaal te realiseren. En ja, we graven en het wordt allemaal weer keurig netjes dichtgemaakt. Ja, en dat er dan eens een straat opengebroken wordt die net nieuw gemaakt is, ja, dat doet misschien wel pijn, maar dat is dan zo. Hoe lang verwacht je dat de bewoners per straat overlast hebben? Nou, per straat zal het ongeveer een week zijn. Welke overlast hebben de bewoners, bijvoorbeeld van de tuin, wordt die op de kop gezet? Nee, de tuin zal zoveel mogelijk gespaard blijven. Wij noemen dat een raketboring. Dat houdt in dat we een soort een apparaatje, wij slaan onder de tuin door. Wij boren eigenlijk onder de tuin door. Dus we maken bij de gul, aan de kant van de weg, komt een gat. En bij de voordeur, zeg maar, daar pikken wij dan de kabel weer op. Dus de overlast in de tuin is minimaal. Laten we ervan uitgaan dat we iets moois voor terugkrijgen. En daar wil ik graag Hattem mee feliciteren. U ook gefeliciteerd. Ja. Heeft Van Gelder ook ervaring in de aanleg van glasvezel? De afgelopen 3 jaar zijn we vol in het glasvezeldossier in de aanleg geweest. Dus ja, we hebben inmiddels 40.000, 50.000 aansluitingen gemaakt. Hoe belangrijk is deze klus voor Van Gelder Hattem? Ja, het is een beetje open deur voor een Hattems bedrijf, denk ik. Het is altijd heel fijn als je je vestigingsplaats ook zelf mag aansluiten. Om ook gewoon te laten zien in de plek waar je gevestigd bent, welke kwaliteit dat je levert. Dus ja, het is voor ons best belangrijk. Welke volgorde gaat Van Gelder aanleggen in Hattem? Nou, we gaan beginnen bij de eerste pop die aan de Ruitershoeve geplaatst is. Daar willen we beginnen voor de winter nog, zeg maar, voor het eind van het jaar. Dus daar beginnen we met een paar ploegjes en dan gaan we zo, het loop van volgend jaar, starten we verder met de pop 2 die aan de Eierdijk geplaatst is. En daarna is het de bedoeling dat we naar pop 3 gaan, die aan bij de oude pompstation. Je begint gelijk al over pop, maar kun je dat even? Een pop is een huisje waar de apparatuur, waar de kabels allemaal samenkomen. Dus waar ook actieve apparatuur geplaatst zal gaan worden. Ik weet ook dat er heel wat heerdenaren zijn die ook regelmatig naar ons kijken via internet. En straks kunnen ze dat via glas doen. Wat voor gebied is er zeg maar over 2 jaar te bereiken door TV Hattem? Nou, in principe is het zo dat je eigenlijk iedere gemeente zou kunnen bereiken in Nederland waar glas ligt. Maar het moet er wel een beetje zien te beperken. Dus ik denk dat het zich beperkt tot de Noordwest, Noordoost-Veluwe. Waar we als lokale omroepen in ieder geval ook samenwerken. En welke plaatsen zijn dat? In ieder geval Heerden, Wapenveld, de gemeente Oldebroek. En er wordt gesproken met Elburg en Epe zal ook wel volgen, denk ik. Van Gelder start met de aanleg ongeveer medio november. Wanneer verwacht u dat de eerste mensen actief kunnen gaan kijken? We gaan eerst zo snel mogelijk naar die backbone zorgen dat het gebouwtje in de benen is. En dat we ook zo snel mogelijk signaal kunnen leveren. Maar dan zit je toch door de bank genomen 12 weken. Als het niet te hard vriest. Als het niet te hard vriest, want ja, dat is wel een handicap. Hè. We starten wel in een lastige periode. Dit was weer het einde van deze uitzending. Ik hoop u de komende vrijdagmiddag vanaf 3 uur weer te zien op deze zender en dan met onder andere de volgende onderwerpen. Hoofdwaterleiding aan de Noordwal gesprongen en André Jansen laat eindresultaat appartementen aan de markt zien. Tot dan!